de lawaai-strieten. Tomke, Romke en Jannejoe watsen in de zandbak. Daar komt Cornelia aan. Ze klapt een luie stoel open en leidt er een zacht kersen in. Even in het zintje zitten. Maar even lekker lezen litten, ja? Ik ben een beetje sloeg. Cornelia doet de egen dicht. Een skofke letter valt ze in slaap. Hé, wat is dat voor lawaai? Jerry, hebt dat ik? Dat is een helikopter. Hij komt dichterbij. Een kiele helikopter. Oh, wat vlucht hij leeg. We zullen die heen gaan. Ik weet het net. Maar misschien weet Cornelia dat wel. Ze draven naar Cornelia. Cornelia sliept. Tomke skoddert haar heen en weer. Cornelia, zo. Zo, een helikopter. Daar, een kiele helikopter in de lucht. Daar gaat hij heen. Oh jongens, die helikopter is van het ziekenhuis. Ik denk dat er hier slim ziek is en gauw naar het ziekenhuis moet. Ik lijst al lekker te sliepen en nu ben ik weer wekker. Nou, mij nou lekker lezen litten, hè? Oh, hij is alweer voort. Cornelia doet de egen weer dicht. Ook gauw sliept ze weer. Romke rint wat door de tuin. In jet er wat, achter de hagen. Tomke, Jannejoe, kom gauw. Ik tel lawaai achter de hagen. Wat is dat? Ik ken net hoe de hagen zijn, Romke. Ik ben te liets. Ja, maar ik net zo maar de dik oprennen. Nou, misschien wil Cornelia u wel even helpen. Nou, Ze rennen naar Cornelia toe. Tomke loekt haar onder noos. Cornelia. Cornelia shit oerijn. Hé, wat is er nou weer? Nou, wij jellen lawaai achter de hagen, maar wij weten net waar dat doet. Nee, en we kennen er ik net doorheen zijn. Moet Cornelia u eens even helpen? Maatje je mijn terno verwekkeren? Dat is de man van de gemeente. Hij meert het gas naast de stoepen met een gasmachine. Nou, dat jerry hem. Nou gauw weer boetje. Ik wil sliepen. Nou, sorry. Cornelia jouwt haar weer del. Tomke en Jannejoe ziek je blomkes tussen het gas. In een loze steen. Boink, boink, giet het hier loelt in de streten. Boink, boink, boink. Wat is dat nou weer? Hark, daar is het weer. Boink, boink, boink. Er slaat hier mij een grote hamer. Oh, misschien maakt het hier wel alles kapot. Cornelia, wekker worden. Tomke, nou vind ik een beetje lilk. Ik kan net sliepen als je mij hield niet wekker, maatje. Ja, maar jij hield iets. Boink, boink. Er slaat hier mijn hele grote hamer en die maakt het alles stikken. Ja. Wat is dat? Dat is een heimachine. Die slaagt dikke bellen in de groen. En op die bellen bouwen ze het nieuwe huis naast juf Klaske. Want oorzaakt dat huis in de groen. Maar nou heb ik mijn nocht. Ik kan mijn nocht weer met al dat lawaai. Ik wil net heel dit wekker maken worden. Sorry. Cornelia rint de hoes in. Even letter komt ze weerom met 2 baltjes witte watten. Zo, Wat is nou mij die watten, Cornelia? daar maak ik propjes van. En die stop ik in de eren. Zo kan ik je lawaai mee jaren. En eindelijk lekker sliepen. Dus dan maaien wij daar niet meer vregen? Nee, ik wil nou echt sliepen. Dus denk erom, maak je mij net wekker. Nou, Cornelia valt dadelijks weer in de sliep. Mij de watjes in de eren. Ze sliept.
De ijskoman staat in de straten. Oh, de ijskoman. Joepie. Hier in de straten. Tomke, Romke en Jannejoe hadden wel zin om een ijsko. Ze renden naar de ijskokarre ta. Hoi, goeie. Maaien wij een ijsko, ha? Ja, wist wel. Maar, ga je hem daar wat centen voor? Nee. Nee, we hebben geen centen. Maar Cornelia wel. Die had de beurs vol. Mooi. Hel je Cornelia maar even op dan. Nou, nee, dat mag je net. Cornelia die sliept in de tuin met watjes in de eren en we maaien haar net wekken, meidje. Hoe mat dit nou? Oh, we willen zo graag een ijsko, ha? Ja. Ja, Dus Jim, maar je haar net wekker, meidje? nee. Maar, ik wel. Ja! Kom maar gauw. Waar is Cornelia? En zo stappen ze bij de ijsboer de tuin in. Ja, daar. De ijsboer rent naar Cornelia en zei: Cornelia, wekker worden. Het is tijd voor een ijsko. Wat, hè? En Cornelia, IJsko? die wordt lokkig net leuk op de ijskoman. Cornelia mij direct wel in. En zo krijgen ze alleer een lekkere ijsko. Ja. Lekker. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.